Jamiro Monteiro, wat een avond is dit. Zeker, het is een hele mooie avond. We hebben de winst gepakt en we zijn nu door naar de halve finale. Je schiet de beslissende penalty erin. Hoeveel druk staat er dan op je schouders? Ja, de druk zat er wel op. Maar toen ik eenmaal voor de bal stond, was de druk eigenlijk weg. En ik dacht gewoon dat ik hem gewoon rustig erin moest schieten eigenlijk. Hoe sluit je voor alle emotie en reacties van het publiek op zo'n moment af? Ja, je gaat gewoon met een heerlijk gevoel naar het publiek toe. Ik denk, het publiek stond gewoon heel deze wedstrijd gewoon echt achter ons. En dat heeft ons ook eigenlijk veel kracht gegeven. En super mooi eigenlijk. Als je kijkt naar de wedstrijd, er zat alles in deze wedstrijd. Ja, er zat echt veel in. Er zat voetbal in, er zat strijd in van beide partijen eigenlijk. En wij hebben het laten zien dat wij eigenlijk de winnaars zijn met de penalties. Kun je op zo'n moment ook genieten van zo'n wedstrijd? Ja, zelf dan bedoel je? Zelf bedoel je? Of ja, het is op zich geniet je wel, maar het is ook veel hard werk en het is zo zwaar eigenlijk. En dan die ontlading na de penalty, dan heb je denk ik weer kracht voor 10. Nog een keer? Na de ontlading met de beslissende penalty, dan heb je denk ik weer kracht voor 10. Ja, dan heb je opeens weer kracht gewoon en dan is alles eigenlijk voorbij en ben je super blij gewoon. De Kuip is nu wel heel dichtbij. Dromen jullie daar al van? Ja, voor mij maakt niet uit welke tegenstander. Ik denk gewoon wie voor ons staat dat we alles moeten geven en gewoon de wedstrijd moeten spelen. Als je thuis wint van Ajax en Utrecht kan uitschakelen, dan kun je toch alle tegenstanders die nu nog in het toernooi zitten verslaan? Klopt, de bal is er rond en dat zien we bij wedstrijd wel gewoon zelf eigenlijk. Nu gaan jullie terug naar Leeuwarden. Je kent de club een beetje. Ik denk dat het daar nu ook een gekkenhuis is als jullie straks aankomen. Ja, ik denk het ook. Ik denk dat er straks veel supporters bij Cambuur zijn. Geniet ervan en gefeliciteerd.